podium is nu even voor ons kleinkunsttalent van vanavond, Teun Plantinga. Het is een Friese acteur en zanger met Roel Boon aan de piano. Dit liedje uit de musical Meneer Dinges. Is dromen soms een misdaad of hopen op mooi weer? De twijfelaar dan zekerder van onze lieve Heer. De dromer geeft de hoop een zet. Maar waar vliegt zoiets heen? Geef Icarus een vliegbrevet en hij dondert toch meteen. Is jong zijn soms een misdaad? Scheidt aan de hele boel. Als zekerheid is ingeruild voor leven op gevoel. De jeugd loopt hard zoals verwacht. Teun, wat voor stuk spelen Stuartien? Joet speel ik De Wonderlijke Reis van meneer Prikkebeen. Het is een musical van Theater Terra. En Prikkebeen is het verhaal van de vlindervanger die naar Amerika te gaat om de vrijheid op te zieken en los te werden van zijn zuster Ursula, die het streng is. En ja, wie zegt, zwier gereformeerd, net dat dat slecht is natuurlijk, maar onder de plak zit bij zijn zuster, dat is het eigenlijk. Hij heeft zo'n speciale band met jeugdtheater. Ja, het is wel grappig dat het meeste op mijn cv, het meeste wat ik dien had, dat echt wel jeugdtheater is en de familievoorstellingen. En ik vind de breedte van het publiek vind ik heel mooi, dus van BN tot, om van BN te spelen tot een volwassenen tas is maar. En dat het muziektheater is, dat lijkt me altijd heel bot. Het jeugdtheater is net pervast muziektheater, maar die combi speel ik vaak wel. En van mij bestaat leeftijd net zo bot in theater. Dat ik ben een theatermeidje, meidje ik het net specifiek op het niveau van BN. Wij zoeken namelijk spijkers op laag water. Soldaat! Wat zoeken wij? Wij zoeken spijkers op laag water. Oh, heerlijk hoog gewicht. En geen vol vette dames die zich ophouden in ons zilt. Soldaat! Wat zoeken wij niet? Ja, ik ga hem als eerste. Geweldig. Ja, nou ga ik altijd alles als eerste, hè. Ze nemen mij net samen de voorop rennen. Ha, tada. Ja, de OV-chipkaart. Dit seizoen is het, ben ik vrij vaak of op televisie te zien of te op radio. Ga ik natuurlijk in alle bushokjes hangen die er te vinden binnen in Friesland. Achter op alle bussen, billboards, neem maar op. Dus ja, het is inderdaad dit seizoen bekend gezicht, beetje, ja. En dat was toch ziekest? Nee, het is net mijn doel. Ik weet dat een bijkomstigheid is bij het werk wat ik doe, dat het bij mijn vakje is. Ik bedoel, zoals, ik ga reclamecampagne dienen, ja, en dan is het zo dat die hollen daar verbroekt wordt, dus dat wist dan ik. Dat is mij dus een bekender iemand wist, misschien voor die periode of voor langer. En met die werk wist het ook. Er zit gewoon media bij en wist op een foto zet, wist een keer opname op camera, wist op radio te luisteren voor interviews. Dus het komt erbij, maar het is net mijn doel. Pika, pst, lekker burren. Pika, pst. Pika, lekker burren. Een slang. Nee, Pika, ik ben het Walter. Theater en überhaupt gewoon acteren, dat had me altijd... ja, daar zit gewoon een droogveer. Ik maak dat gewoon doen of zo. En ik vind ropping vind ik een heel zwier wut. Maar zo viel het wel. Ik viel me echt gewoon het best op het toneel. En ik ben ooit starten. Ik ga sociaal-pedagogisch werk dienen met gehandicapten werken. En dat vind ik prachtig om met mensen te werken en met zo'n doelgroep. Maar het podium en dan iets te brengen naar een zeelta, en al is dat in een lied of is het in scène of weet ik hoe dat is. Ja, ik maak dat gewoon doen. Omdat u het hele schip leeg stilt, dus wij even niet kijken. Wij gaan Amerika omploegen. Mijn lievelingsfilm, dat is Billy Elliot. En daar doet er auditie voor een balletacademie. En dan zei ze van, goh, hoe voelt het als doensust? En dan zei ze van, it feels like electricity. En dat benadert wel het gevoel wat het is. Als ik mijn ding stond te doen, zo voelt als acteur een soort energie of de sfeer in de zeel wat het bij het publiek doet. En dat ken je, jij staat natuurlijk in lach of jij staat in, wat meestal zit te googlen om die verhaal. Maar hoe voelt het echt, was dorst en wanneer is het ongedacht haast. En dat broest in me als acteur. En ik hoop ook in andere acteurs. En dat soort electricity, die elektriciteit, dat is het wel. En dat is echt de power die je dan krijgt. En dat is echt mijn droogveer om te spelen. Maar is die energie er altijd bij jou? Nou, ik vind als dit vak doet, maar die beziek je op te zieken. Zo, het is net voor niks dat voor elke vaststelling toch echt een warming-up doet om zo dan energizers om dat kleer te zetten om dat
wel te creëren op toneel. En tuurlijk had ik die mindere dagen, maar dan nog krijg je energie. Als het goed dorst, als het op het podium dorst, dan gebeurt dat. Nooit zou Prik weer reizen. Nooit. Hij was bevroren en ontdooid. Hij reisde oost, hij reisde west. Maar thuis was toch het allerbest. Wat heer Prik voortaan gelooft. Echte vrijheid zit in je hoofd. Je droomt van verre landen, van een eindeloze reis. Het is altijd stukken mooier, daar in Londen of Parijs. Ik beloof mezelf wel altijd de vraag stellen, wat doe ik op 4 uur? Wat vind ik dan belangrijk, wat wil ik dan? En daar ben ik nou weer heel erg mee bezig bijvoorbeeld. En ik vind ambitie heel belangrijk. Ik ken redelijk min oer mensen die geen ambitie hebben. Die maar bij een, met alle respect, timmerman binnen of bij een binnenopvangwerkje. Wat goed is, maar daar binnen hun werk net meer creatief binnen. We zullen, je hebt heel veel mensen zeggen van, oh, ja, maar doe dat zo leuk, doe dat wat een dream is, of wat een dream wie je, en doe dat een hobby. Dat is die werk. Dan denk ik, ja, maar dat kiest zelf weg. Ik ben dan acteur, maar ben timmerman wezen of in een binnenopvangwerkje. Kiest lieke goed nog ambities hebben. En meestal zitten, ik ga net de weer in, maar meestal zitten naar mijn idee soms iets te verstrusten in hun werk. Ik denk van, ja, kom op, daar binnen kiest nog creëren, kiest creatief wezen, kiest het mooier meid zijn wat het nou is. De wonderlijke reis van meneer Prikkebeen speelt nog rond 1 april. En de voorstelling komt op 9 februari naar de Harmonie in Ljouwert.